En we zijn terug. Mijn naam is Roberto en vandaag deel 4 van de series Hoe maak je de beste setups in F1 2021. In deze series leggen we uit wat elk onderdeel van de setup betekent en hoe je een time trial setup kan aanpassen naar een race setup. En in de video van vandaag gaan we het hebben over de ophanging. Vind je deze video's leuk? Hit dan de like button en abonneer als je dat nog niet hebt gedaan, want daarmee help je mijn kanaal enorm. En voor nu, laten we beginnen. De ophanging is waarschijnlijk het lastigste onderdeel van de setup, omdat je veel verschillende mogelijkheden hebt die alle nauw met elkaar samenhangen. Je hebt 6 opties om aan te passen, namelijk front suspension, rear suspension, front anti-rollbar, rear anti-rollbar, front ride height en rear ride height. En dit tabblad bij de setups is verantwoordelijk over hoe de auto voelt over hobbels, curbs en in het algemeen hoe smooth de auto rijdt door de bochten. Als je de setup goed kan aanpassen, merk je een enorm verschil in smooth rijden over het circuit, door de bochten, over de curbs en heeft ook grote invloed op lagere bandentemperatuur en bandenslijtage. Hoe werkt dit nu allemaal precies? Dat ga ik nu uitleggen. Front en rear suspension werken het tegenovergestelde van elkaar. Verlaag je front suspension naar 1, dan creëer je overstuur. Verhoog je het naar 11, dan creëert het meer onderstuur. Dan gaan we naar de rear suspension en hier heb je het tegenovergestelde. Zet je rear suspension op 1, dan creëer je meer onderstuur. Verhoog je naar 11, dan creëer je veel overstuur. En daarom zie je vrij vaak een setup met beide suspensions vrij laag staan. Op deze manier creëer je veel overstuur en dus rotatie aan de voorkant, waardoor de auto snel instuurt en makkelijk door de bocht gaat. En door de achterkant ook laag te zetten, heb je wat meer onderstuur aan de achterkant, waardoor de auto goed in balans is door de bochten. Naast dat de front en rear suspension je rotatie door de bochten kan verbeteren, heeft het ook veel invloed met over curbs gaan. Over het algemeen, met een lagere ophanging zorg je ervoor dat je makkelijker over curbs en hobbels gaat, omdat de auto minder stijf is. Als de auto wat stijver is, wil je soms echt van curbs afvliegen wat niet lekker rijdt, omdat de auto dan onvoorspelbaar wordt. Dan de anti-rollbars. Deze werken eigenlijk gelijk als de suspension. Dus front anti-rollbar naar 1, dan creëer je weer de meeste rotatie aan de voorkant en dus overstuur. Verhoog je de front anti-rollbar naar 11, dan creëer je weer meer onderstuur aan de voorkant. De achterkant is weer precies het tegenovergestelde. Zet je de rear anti-rollbar op 1, dan creëer je onderstuur. Zet je deze op 11, dan creëer je overstuur. Een setup met 1.11 anti-rollbar creëert dus de maximale overstuur wat je kan halen uit je anti-rollbars. Dit zagen we bijvoorbeeld in F1 2020 vrij regelmatig, dat setups 1.11 suspension en 1.11 anti-rollbar had om zo'n maximale rotatie te creëren. In deze game is het iets minder heftig, omdat de achterkant van de auto van nature wat minder grip heeft. Daarom wil je de achterkant vaak iets minder extreem hebben staan in F1 2021. Daarnaast, als je lager gaat op de anti-rollbar, geeft het ook iets meer tractie bij het uitkomen van de bocht. Maar ook hier is het dus belangrijk dat je goede balans weet te vinden tussen onder- en overstuur. Tot slot hebben we nog de rijhoogte. En de rijhoogte kan veel verschil maken voor de balans door de bochten en je topsnelheid op de rechte stukken. Eerst zal ik de rijhoogte nog even uitleggen. Als je hoger gaat met je rijhoogte, dan ga je langzamer op het rechte stuk qua topsnelheid, maar heb je meer downforce door de bochten. Dus 11.11 rijhoogte ga je langzaam op het rechte stuk, maar het is er wel enorm in balans door de bochten. Je kan makkelijk over curbs gaan, de auto is in balans, je rijdt erg fijn door de bochten, maar over het algemeen is het gewoon heel erg traag. Zet je rijhoogte op 1.1, dan ben je een stuk sneller op de rechte stukken en is de auto wat agressiever, alleen 1.1 is erg onstabiel. Daarom wil je over het algemeen de rijhoogte aan de achterkant vaak iets hoger zetten dan de voorkant, om ervoor te zorgen dat de auto wat meer in balans is. Als je hoger gaat met je rijhoogte, dan is de auto meer in balans, rij je makkelijker over de curbs en heb je meer tractie uitkomen van de bocht, maar ben je langzamer op de rechte stukken. Het is ook hier weer zoeken naar de juiste balans van de auto. Zoals je ziet heb je dus niet alleen de vleugels nodig om ervoor te zorgen dat de auto goed instuurt en roteert. Je kan bijvoorbeeld steeds meer je voorvleugel verhogen om meer rotatie te creëren. Maar op een gegeven moment is het ook belangrijk om te kijken naar de suspension en de rollbar en rijhoogte. Want kan je de auto goed laten draaien door de bochten op je suspension, dan betekent dit dat je niet met te veel vleugel hoeft te rijden, wat weer te goede komt op de rechte stukken. Dan hoe kan je de suspension, anti-rollbars en rijhoogte aanpassen voor de race? Rij je met Park Vermeer rules aan, dan kun je dit niet meer aanpassen tussen de kwalificatie en de race. Het is dus belangrijk om je suspension, anti-rollbar en rijhoogte tijdens de kwalificatie al af te stellen voor een race. Dus hoe pas je een time trial setup aan voor een race? Een time trial setup is gefocust op zoveel mogelijk rotatie creëren over 1 ronde en dan zo snel mogelijk gaan. Je hoeft je geen zorgen te maken over de bandentemperatuur en slijtage. Dit zorgt ervoor dat je over 1 ronde heel snel gaat, wat ideaal is voor een time trial.
Maar tijdens een race zorgt dit voor zeer hoge bandentemperaturen. Hoge bandentemperaturen zorgen ervoor dat je bandenslijtage snel omhoog gaat en dat wil je niet hebben tijdens een race, want dan verlies je na een paar rondes al heel veel tijd. Hoe we dit kunnen veranderen is door de auto wat meer in balans te brengen, de auto wat minder rotatie te geven en wat stabieler te maken door de bochten. En ik hoop dat je nu dankzij deze uitleg weet hoe je dit kan veranderen, zodat je de setup naar je eigen wensen kan aanpassen voor een race, maar ook voor time trial setup. Heeft deze video jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je dat nog niet hebt gedaan voor meer F1 2021 tips en tricks. Dan zie ik je graag bij de volgende video.